Ik ben Peppa Pig. Dit is mijn kleine broertje George. Dit is mama Pig. En dit is papa Pig. Peppa Pig. Sterren. Het is bijna bedtijd. Mama Big, papa Big en Peppa drinken een grote beker warme melk. George, waarom heb je je ruimtepak aangetrokken? Je moet nu toch je pyjama aan? George houdt van alles dat over de ruimte gaat. Oh. George, om je melk op te drinken, moet je ruimtehelm af. Bedtijd, piggetjes. 'S Avonds luistert George graag naar zijn ruimtemobiel. Niet weer de ruimte, hè? Dat is zo saai. De ruimte is toch niet saai? Denk aan alle sterren. Nou, ik zie anders helemaal niks. Het is veel te donker. Je kunt de sterren beter zien als je buiten bent. Kunnen we dan nu naar buiten gaan? Peppa, je loopt toch al in je pyjama? Maar wacht, als je je jas nou over je pyjama aantrekt, dan kunnen we voor deze ene keer wel naar buiten. Hoera! Papa, waarom ga je niet op de grond liggen? Zo kun je de sterren het beste zien. Kijk eens naar die sterren daar. Trek maar een lijn van de een naar de ander. Die heet het steelpannetje. Oeh. Ja. En de twee laatste sterren wijzen naar de Poolster. Wauw! Poolster, Poolster, zo heel hoog en zo alleen. Ik wiel er met de auto heen. Maar Peppa, de sterren zijn toch veel te ver hier vandaan? Zijn ze nog verder dan het strand? Oh ja, maar ze lijken veel dichterbij door een telescoop. Hebben wij eigenlijk een telescoop? Nee, maar opa Big heeft een hele goede telescoop. Kunnen we dan misschien nu naar opa's huis toe? Het is al veel te laat. Misschien kunnen we voor één keer wel gaan, papa Big. Hoera! Het is voor het eerst dat Peppa en George zo laat in de auto zitten. Kijk, we volgen nu de Poolster. Glinstert mooier dan de maan. Wijs maar hoe we moeten gaan. De hele familie Big is aangekomen bij het huis van oma en opa Big. Oh jongens, ik hoop maar dat oma en opa nog niet naar bed toe zijn gegaan. Wat doen jullie hier nou op dit late uur? We willen de sterren graag zien. Peppa en George willen heel erg graag door jouw telescoop kijken. Ik snap het. Kom mee dan. Op naar de nok van het huis allemaal. Hier staat ze dan, ouwe Bessie. Wauw. De hobby van opa Big is naar de sterren kijken. Goed, wie wil er het eerste kijken? Ik. Oeh, de Poolster. Wij zeelui gebruiken hem om de weg naar huis terug te vinden. Papa gebruikte hem om de weg hierheen te vinden. Zijn er ook nog andere dingen in de lucht? Ja, dit is een planeet die heet Saturnus. Wauw, wat zijn dat voor mooie ringen? Die zijn gemaakt van rotsblokken en ijs. Op Saturnus is het heel erg koud. Dan kunnen we een sneeuwpop maken, George. Snel, kijk. Oh. Dat is een vallende ster. Nu mag je een wens doen. Ik wens dat als George later groot is, hij zijn eigen raket heeft en dat hij mij dan meeneemt de ruimte in. Het tandveetje.
Peppa en George eten hun lievelingsmaal. Spaghetti! Ho, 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 wat een hoop kabaal! Klaar! Ah, eindelijk een beetje rust. Wat is dat? Dat is een tand. Waar komt die vandaan? Peppa, kijk maar eens in de spiegel. Oh! Het is mijn tand. Hij is eruit. Maakt niet uit, schat. Het is maar een melktand. Die moeten eruit. Maar komt er dan weer een nieuwe? Jazeker, Peppa. Dit betekent ook dat het tandveetje bij je langskomt. Tandveetje? Ja, het tandveetje. Als je je tand 's nachts onder je kussen legt, zal het tandveetje verschijnen. Het tandveetje pakt je tand en op die plek legt ze een glimmende munt. Ik wil later ook een tandveetje worden. En wat zou jij later willen worden, George? Dinosaurus. Een dinosaurus. Kom, George, het is bedtijd. We willen het tandveetje niet missen. Voordat ze naar bed gaan, poetsen Peppa en George hun tanden. Peppa, wat ben je aan het doen? Ik poets mijn tand, zodat die mooi schoon is voor het tandveetje. Voor het eerst wil Peppa graag naar bed. Peppa legt haar tand onder het kussen, voor het tandveetje. Welterusten, Peppa en George. Trusten, mama. Trusten, papa. Trusten, kleine biggetjes. George, ik ga niet slapen. Laten we allebei opblijven voor het tandveetje. Ze blijft wel erg lang weg. Het tandveetje laat behoorlijk op zich wachten. Waar blijft dat tandveetje? Wat hoort ze daar? Is dat het tandveetje? George, hoorde jij dat ook? Oh, George. Oh, dat was George dus. Hij was zo moe dat hij in slaap viel. George kan niet zo makkelijk wakker blijven. Maar ik wel. Ik blijf wakker totdat het tandveetje komt. Ik val niet in slaap. Het tandveetje is gekomen. Maar Peppa slaapt al. Hallo, Peppa. Wil jij soms deze munt hebben in ruil voor jouw tand? Wat is die tand mooi schoon. Dank je wel, hè. Tot ziens. Peppa, George, opstaan. Het is ochtend. Wat? Ik sliep toch niet? Is het veetje geweest? Nee. Dus eventjes onder je kussen kijken. Oh, kijk, Peppa. Het tandveetje is geweest, want er ligt een munt. Hoera! Je sliep, hè, lieverd? Nou, misschien heb ik eventjes geslapen. Volgende keer blijf ik wel wakker, zodat ik dan het tandveetje kan zien. Slaapfeestje. Het is al laat. Peppa is op weg naar een slaapfeestje bij Zoe Zebra thuis. Ik haal je morgenochtend weer op. Tot morgen, Peppa. Dag! Kelly, Suzy en Olivia zijn er al. Hallo allemaal! Hallo, hallo Peppa! Ik heb Teddy bij me. Hallo allemaal! Zoe heeft haar speelgoedaapje. Oeh, oeh, oeh. Olivia heeft haar kikker. Kwak!
Suzie heeft haar uil. Oehoe, oehoe. En Kelly heeft haar wortel. Wortel, wortel. Meneer Zebra zit televisie te kijken. Dat is beter. Hé, hey, ik zat naar iets te kijken. Maar dat was een beetje saai, hoor, papa. Meneer Zebra moet nu gaan slapen. Hij moet morgen weer vroeg op om de post te bezorgen. Dat is waar ook, mama Zebra. Niet te lang opblijven. Welterusten, mama. Peppa en haar vriendinnetjes gaan in hun slaapzak liggen. Zo is kleine zusjes, de tweeling Zuzu en Zaza, willen ook bij het slaapfeestje zijn. Dit slaapfeestje is alleen voor grote meisjes. Ze zijn zo lief en schattig. Mogen ze blijven? Oké. Maar dan moeten jullie beloven dat jullie wakker blijven. Dat beloven we. Wauw, een piano. Ik zit op pianoles. Luister maar. Twinkle, twinkle, kleine ster. Mag ik ook een keer? Alsjeblieft. Twinkle, twinkle, kleine ster. Oh, wat sta je hoog en ver. Sst, jullie moeten stiller zijn. Anders kan meneer Zebra niet slapen. Hup, vlug je slaapzak in. Wat zullen we nu gaan doen? Op slaapfeestjes is er altijd wel een eetfestijn. Wat is een eetfestijn? Dan eet je dingen in het geheim. Oeh! Ik hou wel wat lekkers, maar we moeten heel erg stil zijn. Sst, Suzie! Sst, Peppa! Stil nou! Mevrouw Zebra is wakker geworden. We hebben het beste eetfestijn van de hele wereld. Wat is hier aan de hand? Jullie maken meneer Zebra wakker. Wie van jullie kan er een mooi verhaaltje voor het slapen gaan vertellen? Ik! Ik ook! Ik begin wel. Er leefde lang geleden een heel erg klein veetje. Nu ben jij, Peppa. En ze woonde in het grote bos. Ze was werkelijk prachtig. En ze had een toverstokje. Mooi hoor. Jouw beurt, Olivia. Wat gaat er nu gebeuren? Tja, dat weet ik dus niet. Zeg gewoon wat er in je opkomt. Zolang het maar niet saai is. Oké. Het kleine veetje ontmoette een groot monster. En die zei... Dat is ze! Wat is dit voor lawaai? Oh nee, het lawaai heeft meneer Zebra wakker gemaakt. Sorry, papa. Het kwam door het veeënverhaaltje. En het enge monster. Maar we willen graag weten wat er verder gebeurt. Ja, dat snap ik. Het monster zwaaide met zijn grote harige klauwen. Ah. En hij stampte dreunend met zijn grote harige voeten. Oeh. En hij zei... Twinkel, twinkel, kleine ster. Oh, wat sta je hoog en ver. Iedereen is in slaap gevallen door het liedje van meneer Zebra. Thank you.